Hey, hey. Ik zeg ik maar even een zesde week het duurt door Havel. En het is autoverkeerders of autohandelaren, autohandel, hoe ze het maar zeggen worst. Meteen namelijk zo. Het had me wat in de betiezing. Want ik ben dwaande. Ja, ik wil eigenlijk een orde auto hebben. Privé. Want de auto waar ik nou in riet, dat is de zakelijke auto. Dat is de zakelijke Grand Picasso C4, een heel oud ding. Dus een stikkende veer of zo. Maar ik ben dus bezig om onze auto, dat is een Renault Talisman. Vrij grote Franse auto, stationwagen, om die wil ik eigenlijk inruilen voor een auto. En het liefst iets elektrisch, want dan kan ik maar een laadpaal bij de doorgaan. En ik ga een beetje berekenen, dat zit op maandbasis. Dat ben ik op puur verbruikskosten. Nou, €200 schil of zo, als je naar je tanking, et cetera. Nou, dat vind ik nog bereeld. €200 en als ik het op langere termijn besjog is, stel voor, de vorige auto die 8 jaar. Nou, dan komen de auto echt weer 8 jaar. Nou, reken je maar uit, dat ben in ieder geval 80 plus 16 maanden, dus 96 maanden keer 200. Nou, dan komt 9600, dan komt zo ongeveer op 18, dan komt €20.000 uit. Nou, dat is ongeveer hetzelfde bedrag eigenlijk. Waar ik nou een auto verkeer je wel elektrisch. Nou, die ben er op zich wel, dus dat is hartstikke mooi. Maar goed, dan komt het verhaal natuurlijk. Die oude auto, die moet helemaal vanaf. En dan moet er dus een oude auto voor in de plak komen. En daar zit een beetje, want dan komt dus met die autohandelaren wordt het algemeen. Hè? Meestal niet auto's verhandelen. Dus daar ben ik een beetje mee dwaande natuurlijk om te zeggen van wat kan ik voor uw oude auto nog krijgen, wat er qua inruil, wat moet dan de auto kost je. En waar ik me dan zo verbaasd, net per se natuurlijk. Even zien. Je weet dat er natuurlijk marges binnen. Dus autoverkeerders, autohandelaars natuurlijk, die moeten centen verdienen natuurlijk tot het verkeer van auto's. Maar wat me dan opvoelt, is toch best wel de riante marges die er misschien wel hanteerd worden. Maar dat is een vraag, ik ben er maar een beetje aan het uitzoeken, want de vorige keer dat ik een auto verkocht, dan had ik het via Marktplaats dienen. Dat weer een oud BMW, dat weer eigenlijk, dat weer natuurlijk handel van Jan Hinnekont, dat ding dat weer, net meer dan €2.000 worth. Dus als ik bij een auto dit, zeg het maar, wat kost zo'n Renault Talisman nog? Ik ga weer jongen op Marktplaats, ik ga weer jongen op andere dingen, daar steeds ze dan te keer voor. Nou, in die uitvoering die ik ga, dan begint het. Ik ben net heel vol, want de Talisman is een hele, net echt een gangbare auto, dus juist een weinig. Maar gewoon iets vergelijkbaars, zoek ze, die zit van over 1000, over een heel €1000 te keer op Marktplaats. Nou, komt dan bij dealers uit of bij handelaren, dan is het nog ietsje duurder zelfs. Dan, zoals ongeveer zeggen, 12.000, een heel 1000 ze te keer. Nu had ik al wel een inruilverzoek bij een paar autodealers / handelaren. Die gaan weer beide zijn van, die auto, staat misschien op foto's. Hè? Ik ga ze natuurlijk mij sturen van, zag je de auto eruit, er zitten een paar gebruikerssporen op. Ik ga natuurlijk een foto maken van een doekje achterin, van het inparkeren. En een stoel die net heel meer goed eruit zegt. En ze zijn van zo'n heel €1000, €7400. Terwijl ongeveer een auto die vergelijkbaar is, die op Marktplaats, bij een particulier voor Alve en heel, en bij een handelaar ongeveer 12. Dus we zitten hier met een god van haast €4000. Dit is wel iets in moeten channelen. We zeggen €4000 is ongeveer het kost. Dus stel voor ik zo'n auto inruilen, dan kun je precies die auto in voor €7400. Dus dat zou je kennen. En dan hebben ze dan een marge van, laten we zeggen, €4000. Dan ben je lekker rond verkeer, zeg maar zeggen. Dan heb je flink wat zin. Maar goed, dan kun je dus ook een auto daar weer om. Die hanteren zich een prijs voor, maar goed, dat is natuurlijk echt een prijs met diezelfde marge van, op die Talisman weer al een marge van €4000. Nou, laten we zeggen op een auto van €20.000. Daar zal wel zeker ook wel een marge dan van €4000 op zitten. Ik zeg zo wat, Dirk, dit is het voor mij al je net.
Dit is voor mij natuurlijk al natuurlijk net per se 100% duidelijk, maar goed, ik ben het maar een beetje hoe het betekent al. Dus als we met één deal, zoals dan ze kennen, dan pakt ze een handelaar of dealer, die zou dan toch een beetje leeg inschatten met €4.000 bij de auto's, hè, zo kennen. Dan pakt hij €8.000 dus voor zo'n deal. Nou, dat vind ik een mooi bedrag. Daar kun je wel autohandelaar voor worden, zeg ik maar zeggen. Als je dat niet in een week sites verkeert, dan weet je toch op zich al aardig waande, maar als een autobedrijf. Hè? Toch? Ik weet het net, maar ik weet net precies hoe deze handel precies werkt. Want ik zit net in de autohandel, maar als dit de handel is, zeg ik maar zeggen, dan zit daar flinke marge op. Dus ik is eigenlijk elke auto die dus te keer heeft, dat zou toch steeds kennen van nou, daar mag er wel een marge op zitten van €3.000 of €4.000. En dan snap ik natuurlijk wel, als je autohandelaar bent, je aan voorraad, et cetera, je aan pand om in paard, maar al je betalen worden natuurlijk, dus daar zul ik wel wat verzinnen worden matten. Of vreemd me nog wel af van, dan vind ik €8.000 wel onder de romme kant. Dus dan ben er eigenlijk, wat zoals ze kennen is, als er net akkoord mee is, is natuurlijk onderhandeling natuurlijk bij de autohandelaar. Of zeggen ze van dit is een belachelijk bedrag voor mijn auto, kom op jongen, gooi er eens even wat bij op. Of doe ik eerst nog zeggen van ik wil hem zelfs verkepen via Marktplaats bijvoorbeeld. Dat doe maar die BMW natuurlijk echt die in. Alleen dat is het. En maar wel een beetje nog doen aan natuurlijk. Want dat is, dat zorgt het wel weer voor een nederige, activiteit. Ik weet dat je in mijn video wel eens zien had van dat ik mijn auto verkocht op Marktplaats van die BMW. Dan weer natuurlijk hele oren handel, omdat die BMW gewoon, dat weer een auto van €400 zou ik zeggen. Dus dat is een hele oren, daar kom ik heel oren meestal op aan. Maar goed, Marktplaatshandel met auto's, het is wel, of ze komen net opdagen, of ze door wat boden, of ik vind daar wel wat van. Dus dan mag ik maar even zien wat ik doe, maar ik denk wel dat ik beschikking geef om de auto dan via Marktplaats te verkeerpen. Dat is zoals ik stel voor, ik ken hem voor ik noem maar iets, voor €10.000 of iets eronder kan ik hem verkeerpen, zeg ik maar zeggen. Nee, dit is net helemaal de rekkensom die ik maak. Doe maar het zien. Sorry, even een stapje waarom. Doe ik eerst naar diezelfde autohandelaar daar, als die auto gezoen had, dan wordt het steeds wat inruilen, maar dan zei ze nooit in die autohandelaar van beste autohandelaar, ik ga niks in te ruilen. Dan kan je maar samen hebben dat je een kwarting krijgt. Nou, sterker nog, als je een kwarting bedingst, dan ben je eigenlijk een dier van je eigen portemonnee. Dus dan kan je gewoon eigenlijk zeggen van die autohandelaar, ik zou een auto van €20.000, ga niks in te ruilen, ik neem van €20.000 mij. Ik doe maar iets, volgens mij mag dat wel kleerspelen kennen. Dan zei ze gewoon wel ik, hand erop, kleer, €20.000. Dan zei die meesten gewoon gelijk natuurlijk yes. Dus dan kreeg je dan een kwarting. Bij het inruilen van een auto kreeg ze eigenlijk een dubbele boete. Er was iets inruilen, dan kreeg je een kwarting op de auto. En toen kreeg ze gewoon volle minder voor een auto dan dat ze hem zelfs verkeerd bestaan. Dus ik weet niet, misschien snap ik het echt niet helemaal goed, hoe de autohandel dan precies werkt. Maar het klinkt me toch een beetje vreemd in de eer. Want dan kan ik uiteindelijk zoeken als beter zeggen, ik zet mijn auto op Marktplaats. Ik verkeer me voor €4.700, wat uiteindelijk een minimumprijs is voor die auto. Vervolgens die we naar diezelfde autohandelaar daar zeggen van voor €1.000 minder neem ik hem mee. Dan ben ik alsnog €1.000 beter uit. Dat is toch een bizar idee eigenlijk. Dat vond ik zelfs wel een gek idee. Ik denk van dat is echt, ik ken die talen, maar dan krijg je ook het zelfsverkeer van absolute bodemprijs en nog steeds eigenlijk beter uit de deal komen. Zo liep het tenminste. Maar ik vind het altijd wel een denkje dat onderhandelen en weet ik veel wat. Ik word er altijd een beetje zenuwachtig van of zo. Ik weet net. Ik had op zich wel nog doen om het even een keer te doen. Ik denk van maar lekker onderhandelen, maar zo'n handelaar man, dat is echt wel weer een uitdaging. Ik zei van hoe gaat het nou strategisch? Hè? Maar ik ben daar gewoon net per se de man. Ik ben meer niet, ik wil met leven min of meer transparant. Dan gewoon zeggen van steeds meer maken we een volle winst als pakst met deze deal. Vind ik prima. Ik snap ook wel doen, maar het echt je heel vertellen. Maar ik heb je net zitten op te lichten in die zin, met zoveel dan een beetje van
van pak een dubbele marge van €4.000 en maar hier is een deal gewoon €8.000. Want dan heb ik een beetje het idee dat ik een beetje de yield-ezel ben. En ik denk dat er eerlijk zijn genoeg mensen binnen die het min of meer gewoon makkelijk denken. En gewoon denken van ja, hier, hetzelfde met wij kopen auto's of ik wil van mijn auto af. Ja, dat ben natuurlijk echt absoluut de bodemprijzen. En dan ben ik nog mensen die zo denken van ja, best ik wil die horen auto halen, het is wel. Terwijl dan was ik net vergeten dat het keepje van een auto is misschien wel een van de meest kostbare dingen die per keer in je leven dost. Denk ik dan. Want wat is nog meer? Ja, hoe ze dingen, dat is eigenlijk het duurste plus een auto. Dat ben eigenlijk toch het algemeen wel de duurste dingen die hoe de algemeen keepers tenminste als het een beetje een duurder auto keept. Je kunt ook eerst een Suzuki Alto uit 2004 keepje. Ja, dan valt er wel wat aan. Maar zodra het een beetje serieuzer wordt, ik zei een auto van €20.000, nou dan gaat het dan om serieuze yield, zeg maar zeggen. Wat ik zei, we shot wel op de lange termijn, dus dat maakt het wel wat, hoe mag ik het zeggen, dat maakt het interessanter. Hè? Dus toch elke 2 jaar een auto weggeven. Ik ken wel mensen die dat doen. Ja, ik denk dat dan echt, ja, dan gaat het maar natuurlijk. Hè? Dan betaal je het per deel, want ja, dan zit het telkens met die handelkosten en weet ik veel wat. Dus eigenlijk betaal je dan, denk ik, per deel. En je moet natuurlijk net vergeten dat eigenlijk wat is het duurste van een auto, dat is misschien net zozeer brandstof of onderhoud. Vooral hoe duurder de auto wordt natuurlijk, hoe meer de oorsprong natuurlijk wegen gaat in het hele verhaal. Nee, ik kan nog die Thales man ik redelijk naar kocht. Nou ja, ik wil er even net niet zien wat de oorsprong west had, maar ik ga er maar vanuit dat de oorsprong nog rond 8 jaar, nou minimaal €20.000 in elk geval west is. Ik denk dat ik dan eigenlijk nog lang net zit wegwezen had, maar we in ieder geval dat minimaal nemen tussen 20 en €24.000 in 8 jaar. Dus dat is oftewel, 24 gedeeld door 8, dat is net eens meer, ongeveer €3.000 denk ik. Dus dat is zo'n €3.000 op je basis wijze, die is dan afgesproken maar die auto. Nou, op zich, ja, dat is een flink bedrag. Aan de andere kant, ik heb relatief naar je auto, dus ik heb relatief weinig problemen. Maar ik wil zeggen dat bij die Renault, en dat is wel heel fijn, dat is eigenlijk net fijn, hè? Dat wie de automaatbak insteken. Nog voordat die auto 100.000 kilometer reed hier, weer de automaatbak steken. Dat is echt zo. Hier is bellen, maar wat dat dan kost je, moet je €6.000 of zo. Dan heb ik ook een regel gekend, hè, dat hij mijn leasing gaat. Dat ik de auto eigenlijk via kocht. Die stiel bij ABD eerste keer. Maar ik kan zeggen van ik doe bij leasing en onderhoud. Keep die auto voor mij en ik wilde dit voor jaar. Kun je dat regelen? Nou, dat weet je regelen. Prima. En ze vervolgens ook regelen we bij ABD. Dat die auto onder coulance dan toch repareerd wordt. Die bak. Dus het repareren van die bak had me niet kosten omdat het onder garage dienen is. Wat ik eerlijk zei dat ik net meer dan normaal vind. Die auto is dan al 4 jaar hier oud, maar hier nog net 100.000 kilometer rijden. Dus in principe is ik zei ze kent, ja dat was met 3 garage, helaas joh. Aan de andere kant, dan was het nooit vergeten dat ik al zei bestaat als wettelijke garage. Je kreeg fabrieksgarage op die auto, hè? Dat is dan zoals ze bijvoorbeeld, is 3 hier of zo hier. Maar er is ook al iets als wettelijke garage. Dat is in de wet regelen, dat is toen er van uitgaan meest dat bepaald spul, dat dan een bepaalde levensduur had. En als het er totaal net onvoldoet, wat in het geval van die Renault dus weer, want je kan net verwachten van een oude dag, dat is na 100.000 of 80.000 kilometer een kapotte automaatbak had, toch? Tenminste, daar kan je totaal niet uitgaan. Dus dan is het eigenlijk, ja, de wettelijke garage zei het dan van, ja, dat is gewoon... Dat kan gewoon net. Toen kreeg ze maar gewoon een automaatbak krijgen. Want deze auto wie gewoon net goed. Dus dat kan je straks zeggen. Die automaatbak wie gewoon überhaupt blijkbaar al net goed. Ja. Nou, dat is een beetje het verhaal. Ik zal het komende weekend even zien bij een oren auto. Want ik wil ook even zien van een beetje in het speeltje komen, een beetje inspelen. Dus even zien bij een bepaalde auto, er even in rijden, even zien wat is het even. En dan, een van de belangrijkste dingen is dus even praten met zo'n handelaar. Even zien wat die, ik bel je straks al maar in.
En die zei al van, ja joh, de koffie is dit klaar. Ja, nee, dat is heel aardig natuurlijk. Ja, dat zei ze natuurlijk koffie, maar ja, je wordt toch een beetje cynisch of sceptisch van de marges. Dat je denkt van, ja, ik weet net, maar ik kom je pretty heel in brengen misschien. Waar is mijn gebak, joh? Ik wil een gebak hebben. Ik bedoel, als ik straks zoveel cent hier breng, dan kent net allemaal iets bak koffie, hè? Dan heb ik een bak en een product. Nee, dat is flauw, maar ja, ja. Dat is natuurlijk altijd iets zijn. Ik ga er wel vaker mee horen, vrienden, ik wil wel praten. Ik ga een vriend die hier vroeger een meubelzaak. Nou, die zei ik van, als ik je vertel aan de meesten hoeveel marge er op deze meubel zit, dan weet ik net dat meesten nog wel een bankstelkeepje willen. Want dat gaat natuurlijk echt nou ja, minimaal tot de helft, hè. Dat zei ze van, nou, ik geef je een bankstel voor €500. Nou, dat is de marge is dan nog niet wat zo'n €50 of meer misschien wel. Dus een bankstel kost eigenlijk maar. Dan was de BTW ook nog eens een keer aanrekenen. Nou, wat kost een bankstel dan nog? Weet je wel? 4 bankjes. Bankje, bankstel. Dus ja. Maar dat is handel, hè? Dat soort handel werkt. Alleen er wordt altijd net heel iep en transparant op praat. Denk ik. Want ja, als mensen inderdaad op een gegeven moment weten wat de marges zijn, zo uiteindelijk als je bijvoorbeeld bij makelaars of zo, nou ja, ik weet niet hoe die dat doen, maar als die wel dat courtage haast, dat ze gewoon zeggen van nou, ik pak gewoon 2% van de verkeerprijs, daarvoor was het een hoes van jouw ton, ik noem maar iets. Dan pakken we gewoon 2%, dat is 12 jouw 6, €8.000 voor de verkeer van die wenning. Wat op zich echt ja, mooie prijzen binnen. Dus er zijn een beetje benijd wat in handel er omgeet. Dat is gewoon, ja. Zo werkt de wereld blijkbaar. En als je om een paar gewoon in leentjes werkt en je verhandelt zijn eigen arbeid dus. Ja, dat is een heel hoor iets. Meestal hadden we natuurlijk voorzien in de handel. In de handel. Ja. Ik zie het spoorblokken hier. Dat die Clio wel. Maar goed, ik ben blij uiteindelijk dat met die auto gebeuren. Dat misschien, nou ja, hopelijk 1 keer in de 8 jaar dat het dan wel klaar is. Maar ja, ik hier dus nou, Italis man, ik zit op een 2 ton. Er zitten misschien wel goede reparaties om te komen. Noem maar op. Dus ik denk van ik hem nou inruilen, dan krijg ik er misschien nog een beetje geld voor. Of verkeerd nou nog, dan krijg ik nog wat centen. Die kan ik in die oren auto stekken. Die ik waarschijnlijk ietsje goedkoper onderschaffen wil dan die Talisman destijds. Nou, dan op stroom, op elektrisch. Nou, ik denk dat ik dan een beter rendement jouw dan het geld op de bank houden. Want uiteindelijk was ik zo patiënt. Zo, stel je voor, hè? Ik noem maar eens. Ik had €10.000 op mijn spaarrekening staan. Nou, daar krijg ik 2% rente voor. En dat is natuurlijk net al te bot. Hè? Dat is. Je wil nog een Delfzweg. Wat kan dat zijn? Dat is natuurlijk net volle geld. Als ik dat geld, hetzelfde €10.000. Oké, ik moet liquiditeit inleveren. Maar ik kan ditzelfde zin. Kan ik een rendement halen. Omdat ik toch al die kilometers rijd. Want ja, is een rendement, dat is meer geld besparen. Maar toch, zeg maar als een rendement. Als ik die cent niet zet, dan kan ik een besparing van 20% op mijn autokosten. Ja, dat is meer natuurlijk dan de 2% dat ik het stenen let. Plus nog eens een keer de inflatie daar weer beginnen. Dus ja, het is eigenlijk een te moeilijke rekensom misschien niet te kan je meidje. Maar ja, zo denk je er toch een beetje bij. Je denkt van nou, ik wil net per se die van mijn eigen portemonnee wijzen. Portemonnee. Zit je vast. Steentje. Het zit vast. En ik ga een oerlis. Ja, nou ja. Vanaf hier het autopraat. Ik zit ook in een auto. Ik praat over auto's. Het is hier nog een auto. Ik had het misschien een beetje van uw heid. Uw heid is echt een... die mocht wel graag worden auto's kopen. En dan weer best wel intensief met waanden volgens mij. Dat ik een prutte wil bij de dealers deel. En ik vol koffie had. Stel mijn heid wel net dronken gaan bij de verschillende dealers. Koffie. Een brug koffie.
moest ze erin taffen. Dus hij die kocht destijds best wel vaak een oude auto. Dus ik denk dat er een goede sponsor was van de dealers. Ze zeggen dat ik raar kom misschien, ondanks dat er misschien wel eens wat dat ik dacht van nou, ik weet het wel leuk als ze hem vinden, want die proberen misschien het onderste uit de kant te halen, terecht natuurlijk. Maar ik denk dat uiteindelijk voor die dealers, iedereen die komt om een auto te kopen, brengt er altijd geld in. Dat is gewoon, dat is natuurlijk zo. Er zal nooit een autodealer minder worden van het verkopen van een auto. Dat kan ik me net voorstellen. Tenzij je er een auto verkeert, er heel veel problemen liep mij binnen. De garage op jongen had en dat is voor me uiteindelijk, kijk, als toen het als auto verkeerd is, als verkeerper, dan zit ik altijd wettelijk garage aanmaken. Ongeacht wat er maar die auto moet gaan is of wat dan ook. Maar als verkeerpende partij mag je een garage aan. Dus dat als particulier is wel oors. Maar als bedrijf mag je een garage aan. Dan kun je zeggen, als de garagepakket een dikke heb je. Ja, dikke Amahula. Die was gewoon een garage. Heeft die auto, dat ding mag maar goed wijzen. Want dat verkeer is gewoon een heel product. Wat is dat nou voor iets? Ik ken straks net van. Nou, dat is het weer. Oké, succes, Joet. Hoi!